bonjour à toutes et à tous. Zo, het is middag, het is nu tijd en ik stel voor dat we beginnen, op tijd beginnen, omdat de mensen die er op tijd bij zijn niet te veel tijd zouden verliezen. We hebben wel vandaag een klein technisch probleempje. De simultaanvertaling laat even op zich wachten, maar er is wel degelijk ook simultaanvertaling voorzien voor dit webinar. Zoals u heeft gezien, is de opname net gestart. Goeiedag iedereen en welkom op dit webinar. Georganiseerd door Renaulution, Brussels hoofdstedelijk gewest, dus de Confederatie Bouw, dankzij de steun van het gewest ook en dankzij de Brussel Bouw. Ik ben manager bij de Confederatie Bouw Brussels gewest en ik ga deze webinar modereren. We gaan verschillende sprekers hebben. Sophie gaat beginnen over renovatie in energie en EPB in Brussel. Voor we echt beginnen, nog enkele technische aspecten meegeven. De taal die vooral zal worden gebruikt door de sprekers vandaag is het Frans. Simultaanvertaling in het Nederlands is dus voorzien. Daartoe klikt u op de knop Interpretation onderaan uw scherm en daar kan u dan een taal kiezen, Nederlands of Frans. Voor de vragen vervolgens. Iedereen kan zijn eigen taal praten. Uw micro en uw video echter zijn sowieso gedesactiveerd tijdens de webinar. Dus uw vragen stelt u via de Q&A-knop. En die vindt u ook op uw scherm terug. Manuel en Anne-Sophie zijn onze sprekers voor vandaag. Zij zijn ingenieurs voor de berekeningsmethode bij EPB Brussel Leefmilieu en zij zullen ook op uw vragen antwoorden. De vragen echter die in de chat staan, daar kunnen we geen rekening mee houden. Chat is enkel omwille of te gebruiken voor technische problemen. Dus ik beveel u aan om de Q&A-knop te gebruiken voor uw vragen. En tenslotte laatste mededeling. U ziet, van dit webinar wordt er een opname gemaakt. U zal het ook later kunnen bekijken op onze website. Voor wat de sprekers betreft. Sophie is bij ons, hoofdafdeling EPB Brussel Leefmilieu. Zij zal ons uitleggen wat de wijzigingen zijn in deze wetgeving. Dit wordt afgesloten door een uitwisseling met Alexander van het bedrijf Socatra en voorzitter van de Federatie Bouw Brussel Hoofdstedelijk Gewest. En wij willen ook graag Brussel Leefmilieu bedanken en de minister Alain Maron voor het werk van overleg dat is gebeurd voor deze wetswijziging. Het leek ons ook essentieel te zijn de sector zo snel mogelijk op de hoogte te brengen van de nieuwe wijzigingen, zodat de sector dat ook zo snel mogelijk kan meenemen in hun projecten. Dit is dus ook de bedoeling van het webinar. Ik geef nu graag het woord aan mevrouw Sophie Gobier voor haar uiteenzetting. Dank u wel. Even rechtzetten. Ik ga enkel de introductie doen. Namelijk, ik ga u uitleggen waarom de wetswijziging is gebeurd. Dan gaat Manuel, mijn collega, het woord nemen. En die gaat u ook alle details toelichten van de wetswijziging. Dus de wet wordt gewijzigd. De EPB-wet. Waarom? Laten we toch de historiek niet vergeten. Sinds dan bestaat de wetgeving in Brussel, omzetting van een Europese richtlijn, is dat ook trouwens waar verbeteringen worden aanbevolen en opgelegd wat betreft de verbetering van energieprestatie van het gebouw. Wat betekent ook natuurlijk minder nood aan energie en minder uitstoot aan broeikasgassen. Waarom nu? Wordt deze wetswijziging dit jaar nog doorgevoerd? Wel, sinds 2008 is het zo dat er heel veel veranderingen zijn geweest. De wet is geëvolueerd natuurlijk doorheen de tijd en in functie van de richtlijnen die ook zijn geëvolueerd, maar ook in functie van de nieuwe technologieën. Uiteindelijk ook in functie van de gebouwen die zelf ook verbeterd zijn om een antwoord te bieden op de nieuwe eisen. Het zijn dus niet ook altijd dezelfde posten die energie verbruikten in 2008, die dat nu nog steeds zijn in 2022. Vandaar
dat daar steeds meer fijnmazig mee rekening moet worden gehouden met die parameters, om zo te komen tot de aanpak van de resterende zwakke punten van het gebouw. Vervolgens moeten wij ons ook inschrijven in Europese doelstellingen op middellange en lange termijn. Ambitieuze doelstellingen zijn dat. Een decarbonized park van gebouwen hebben tegen 2050. In dat kader is het zo dat we de Renolutie-strategie hebben. Renolution, dat is dus gekend, denk ik, bij het grote publiek. Wel, intussen, we willen zo komen tot een gemiddeld park 100 kWh per vierkante meter per jaar. 100 kWh, en ik zal straks ook antwoorden op de vragen daaromtrent, om daar toe te komen, 100 kWh gemiddeld, wel zijn we gaan kijken aan wat er te doen is aan de nieuwbouw. Residentieel, daar heb je passief 2015. Niet-residentieel, daar hebben we versterkingen gehad gedurende jaren. Van de eisen om te komen tot bijna nul energie. En dus we hebben ook al nieuwe gebouwen die toch al heel performant zijn. Ik zeg niet dat er geen evolutie meer zal komen, waarschijnlijk wel, om te komen tot nog een betere performantie. De eisen die worden ook opgevat in functie van een kostprijs of een optimum, zeg maar, op het vlak van de kostprijs. En die kost die evolueert. Dat hebben we ook in de laatste maanden gezien, hè? Hoe de prijzen en de kosten toch kunnen evolueren. Dus ook dat optimum kan gaan evolueren in het licht van de prijs van de materialen, van de werkzaamheden en van de energie. Zoals gezegd, nieuwbouw hebben we al onder handen genomen. En nu in 2023 gaan we renovatie onder handen nemen. Voor wat deze renovatiestrategie betreft, zitten we er nog niet helemaal in, maar wel hebben we die idee opgevat dat vanaf 2023 dat een eigenaar die belangrijke werkzaamheden zal uitvoeren. Het gaat hier om zware renovatie en belangrijke werkzaamheden. 50% van de wanden vernieuwen en ook de techniek. Wel dat die eigenaar er zeker van moet kunnen zijn dat wat hij doet in 2023 ook aan de eisen zal beantwoorden die er in de volgende jaren zullen komen. De eisen qua renovatie die waarschijnlijk gaan gedwongen werkzaamheden betekenen. Dit is nog niet gedwongen. De eigenaar wil dat hier doen, beslist belangrijke werkzaamheden uit te voeren en wij zorgen ervoor dat dat correct is om zo uiteindelijk niet te leiden tot nieuwe werkzaamheden binnen 5 jaar. Dat is echt de logica waarbinnen deze wetswijziging zich inschrijft. Manuel zal die zo meteen in alle details toelichten. Wij proberen zo te komen tot bijna nul energie voor wat de gebouw betreft in de renovatie. Maar dus 100 kWh per vierkante meter per jaar gemiddeld. Een tweede wijziging, die ook Manuel zal toelichten, gaat over de openbare gebouwen. Want de openbare gebouwen, niet residentieel, die hebben toch de roeping om een voorbeeldkarakter te hebben. We moeten het goede voorbeeld geven in de openbare sector. En dat is een van de grote wijzigingen ook die op die gebouwen van toepassing is. Voor verdere uitleg geef ik dus nu graag het woord aan Manuel. De eerste eis die wordt toegevoegd, is er een rond en verbruik van primaire energie bij renovatie. We hebben het gezegd, er zijn al heel wat eisen bij nieuwbouw die geassimileerd zijn. En morgen, vanaf 1 januari 2023, zal het ook de beurt zijn aan renovatie. Om dit te gaan doen. Hoofdzakelijk gaat het om zware renovatie. Zoals Sophie zei, gaat het daar om renovatie in het kader waarvan men tenminste 50% van de energieverlies eenheden vervangt en ook waar men dus alle technische installaties vervangt. De technische installaties, EPB, dat is verwarming, afkoeling, ventilatie, productie van sanitair warm water. En in het kader van de niet-residentiële eenheden gaat het ook om verlichting. Voor deze zware renovaties is het zo dat dat alle individuele woningen worden betrokken en in het niet-residentiële zitten we dan enkel op de plekken die worden bewoond of ingenomen door de openbare overheden. Laten we het eerst hebben over de individuele woningen.
Sommigen kennen deze tabel al, met de verschillende categorieën van werkzaamheden. We zien hier in het rood de toevoeging van de eis voor de zware renovaties, 150 primaire kilowattuur per vierkante meter per jaar. En we hebben net gesproken van de nieuwbouw, tenminste 45, en voor wat de gelijkgestelde eenheden is het 54. Dat is dus de enige eis die wordt toegevoegd hier voor de individuele woningen. Het gaat dus om de consumptie aan primaire energie. Wat is nu de bedoeling van dit soort bijkomende vereisten? Zoals gezegd, 150 kilowattuur per vierkante meter per jaar. Dat is een EPB-certificaat niveau C. En het is dus om coherent te blijven, zeg maar, voor alle nieuwe werkzaamheden ook met de nieuwe renovatiestrategie om ervoor te zorgen dus dat die werken voldoende zullen zijn op de lange duur ook. Concreet nu, hoe kom je aan deze eisen tegemoet? Het is vrij eenvoudig. Alle technische installaties worden vervangen. Wat betekent dat je warme waterproductie zal installeren en verwarmingssystemen die al heel performant zijn. Omdat zij ook het eco-design label dragen. Men gaat er zich van vergewissen dat alle wanden, dus tenminste 50% van de wanden, tenminste worden gerenoveerd of correct geïsoleerd. En men gaat er zich ook van vergewissen dat de ventilatie efficiënt verloopt. En dus bij voorkeur met recuperatie van energie. In het kader van de niet-residentiële gebouwen, ter herinnering, het gaat hier om de eenheden die bezet zijn of bezet zullen worden door openbare overheden. Wel, de eis ligt daar ongeveer op hetzelfde niveau als van de nieuwbouw. Factor 1,6 maal de vereiste primaire energie. Multiplicatoreffect van 1,6 dus, om daar rekening te houden met het feit dat er wanden zijn die misschien in de huidige stand van zaken zullen blijven, niet geïsoleerd met name. Dus hoe kom je dan tot het behalen of het respecteren van die eisen? Nog een keer, de technische installaties worden vervangen, waarschijnlijk afkoeling, ook verlichting hier. De wanden die deel uitmaken van de renovatie worden correct geïsoleerd. Verder ook worden de mensen ertoe aangemoedigd om hernieuwbare energie te produceren. Maar het meest essentiële punt in de niet-residentiële sector is vaak artificiële verlichting, waar dus heel weinig energie mag worden verbruikt. Het moet dus gaan om een efficiënte installatie, een redelijke installatie ook, waar er wordt verlicht enkel waar men het nodig heeft. De bedoeling dus van de toevoeging van deze nieuwe eis is enerzijds dat we dus het goede voorbeeld willen geven bij de openbare overheid. En ook is het een eerste eis die dient als overgang. Om dan over te gaan tot de verruiming van deze vereiste van verbruik qua primaire energie naar de hele niet-residentiële sector in een vrij nabije toekomst. En in het licht van de doelstellingen die we zullen moeten gaan halen qua energieperformantie van de gebouwen. Dit was dus voor wat de wijzigingen betreft bij zware renovatie. Er zijn ook verduidelijkingen voor wat ventilatie betreft vandaag. Als je openingen vervangt, raamopeningen of deuropeningen in de EPB-eenheden, dan is het zo. Dus ofwel dat je dus ramen toevoegt of dat je ramen eruit haalt, afschaft. Of de renovatie van het raam op zich, wel daar zitten vereisten aan verbonden. Namelijk dat je dus in de droge ruimtes lucht laat invloeien. Vanaf 2023 komt er een eis bij die al bestond. In 2017 namelijk dat je ook ertoe wordt verplicht om lucht uit de vochtige lokalen te gaan halen. Om ervoor te zorgen dat elke keer er wijzigingen zijn voor wat betreft ramen in een gebouw, dat er een goede ventilatie is. Dus er wordt lucht ingebracht in de droge ruimtes en er wordt lucht uit de vochtige ruimtes gezogen.
Daar moet dus steeds gedacht worden aan een volledig ventilatiesysteem, een coherent systeem met een evenwicht tussen inbreng en afvloeiing van lucht. In het kader van renovatie is het belangrijk voor wat het comfort in het gebouw betreft. En dan nog een laatste verduidelijking. De gebruikte lucht moet steeds naar buiten toe worden weggeleid. Het mag dus niet in een kelder of een zolder terechtkomen. Nee, het moet meteen naar buiten worden weggeleid, nog een keer, om er zich van te vergewissen dat de lucht die in een andere ruimte terechtkomt, altijd frisse lucht zal zijn. En geen herbruikte lucht, zeg maar, die al eens een keer werd gebruikt elders in het gebouw. Dit voor wat de wijzigingen betreft, die eraan staan te komen in 2023. Dus als ik zou moeten samenvatten, voor wat de aandachtspunten betreft, dan zou ik het volgende zeggen. Je moet eraan denken nu dat de eisen steeds ambitieuzer zullen worden. Het is vandaar belangrijk dat elke tussenkomende partij in een project, dat die allemaal met elkaar gaan samenwerken, die partij, om het project coherent tot stand te brengen. Er moet een globale denkoefening gebeuren. En men mag nooit vergeten dat de totale consumptie van energie wordt beïnvloed door verschillende parameters. En dat dat op zijn beurt ook een invloed heeft op het binnencomfort. Dus we moeten rekening houden met al die elementen, al die invloeden, om zo te komen tot een coherent eindresultaat. Parallel daarmee is het zo dat alle werkzaamheden die worden uitgevoerd goed gedocumenteerd ook moeten worden, zodat de EPB-raadgever wordt geholpen in zijn werk. Hij is een raadgever ten aanzien van de werkzaamheden die moeten worden uitgevoerd, maar hij is ook iemand die documentatie moet aanleggen in het technische dossier. Dank voor de aandacht. Dan kunnen we nu een paar vragen beantwoorden. Bedankt, Manuel, voor deze duidelijke uiteenzetting. Ik zie dat er al vragen zijn gesteld in de Q&A. Er werd al geantwoord op bepaalde vragen schriftelijk door Sophie en door Anne-Sophie ook. Er zijn vragen die nog openstaan en vragen die schriftelijk worden beantwoord. Vragen van op het terrein gaan we nu verwerken met een uitwisseling met Alexandre de Sesco. Hij heeft 3 vragen voorbereid. En als ik mij niet vergis, is het Sophie die daarop zal antwoorden of Manuel. We gaan er samen op antwoorden. Goed. Alexandre, ik geef jou het woord. Blijkbaar is mijn camera gedesactiveerd. Dan vraag ik aan de backstage dat zij die camera zouden activeren. Maar je kan misschien al van wal steken met de eerste vraag. Ja, doe ik. Ik heb een eerste vraag voor wat de privéwoningen betreft. Vanmorgen nog heb ik een vergadering gehad met een klant die daarin wilde renoveren. Maar als er een keuze moet worden gemaakt, helemaal aan het begin, voor wat de toekomstige renovatie betreft, ja, dan worden daar natuurlijk middelen voor vrijgemaakt voor dat project. De vraag is dus of de technische... En de camera werd ondertussen geactiveerd. De mensen hebben zij voldoende technische ondersteuning. We zien vandaag dat prijzen en technologie heel snel evolueert. Ik als aannemer heb het wat makkelijker, want ik kan ook een beroep doen op technische bijstand en raadgevers waarmee ik vaak samenwerk. En zij kunnen mij dan helpen bij het maken van bepaalde keuzes en mij ook bepaalde oplossingen voorstellen. Maar wat doen de particulieren eigenlijk? Wel, eerst en vooral is het zo dat je de kandidaten best gerust stelt. Namelijk, die eisen zijn van toepassing op zware renovaties. Ter herinnering, woningen waar meer dan 50%
van de wanden worden gerenoveerd op de gebouwschil en ook waar alle technische installaties worden vervangen. In dat kader dus gaan die mensen steeds op een of andere manier worden bijgestaan door hun architect, door hun EPB-raadgever. En dus inderdaad, de rol van die raadgever is dat hij die mensen bijstaat en raad geeft. En zeggen wat de eisen zijn, waaraan moet worden voldaan, maar ook kan men bepaalde tips aan die mensen gaan geven. Namelijk, hoe kan je die eisen respecteren? Hoe kan je de keuzes maken, architecturaal gezien, of ook wat de technieken betreft, die je kan gaan gebruiken? Die mensen ook gaan waarschijnlijk vragen hebben, ook voor ze samen zitten met de architect en de raadgever, voor ze beslissen de renovatie aan te vatten. In dat kader kunnen ze ook steeds contact opnemen met VZW Homegrade. Die geven gratis tips. Hun missie bestaat erin om echt de mensen te begeleiden in het kader van de verbetering van de huizen van eigenaars en ook huurders in het Brussels hoofdstedelijk gewest. Meer bepaald door tips te geven rond de vermindering van de milieu-impact. Maar niet alleen wat dat betreft, maar ook kan het gaan om comfort, akoestisch comfort. Ook vragen rond erfgoed, premies, bouwvergunningen. Ze kunnen ook een analyse vragen van de offerte die ze hebben gekregen om zich dus te laten bijstaan voor ze zich eigenlijk zouden gaan engageren in een heel groot project. Ik neem de gelegenheid te baat om ook eens even voor de professionals te spreken. Er is ook een gelijkaardig systeem voor de professionals. Namelijk de dienst van de facilitator van duurzaam bouwen. Daar krijg je ook hulp. Dus een hulp aan professionals. En dan ook iets waar je moet aan denken nog. Elke keer als men zich toe moet engageren om werkzaamheden te doen, wel voor de uitvoering daarvan, is het belangrijk terug te grijpen naar erkende aannemers. Die aannemers die zijn nagekeken. We kijken ook naar de technische competenties en de financiële draagkracht van die erkende aannemers. Dank u voor het antwoord. Is er nog een tweede vraag? Ja, heb ik. Een heel eenvoudige vraag. De regelgeving dreigt om voor de klant toch bepaalde kosten mee te brengen. Wie of hoe wordt dat in het algemeen gefinancierd? En is er ook een begeleiding voorzien voor de particulieren in het maken van die kosten? Wel, hier zit je in het kader van zware renovatie. Hè? Zware renovatie, dat betekent een grote investering. In tijd, in energie en financieel ook. De bedoeling dus van deze nieuwe eis is dat we daar coherent in zouden gaan. Te werk gaan. En we houden rekening met alle aspecten van het project. Vroeger waren er enkel eisen rond ventilatie en isolatie van de muren. Hier willen we er ons van verzekeren dat we een bepaalde duurzaamheidscriteria halen en dat we komen tot een minimaal verbruik van primaire energie. U heeft het hier over financiering. Wel, 150 kilowattuur hebben we zo vastgelegd dat er geen bijkomende werkzaamheden meer zouden komen. Dus een eigenaar die zich inschrijft en zegt, ik wil dus inderdaad dat soort werkzaamheden doen. 50% van de muren wordt geïsoleerd. Mijn technische installaties worden vervangen. Dus men heeft beslist om dat te gaan doen. En wat wij willen doen met die 150 is dat die geen 12 centimeter isolatie plaatst om dan binnen 5 jaar dat nog te moeten gaan veranderen. Dus we gaan meteen 20 centimeter voorzien qua isolatie. Ook de technische installaties moeten correct zijn, zodat er daarna niet meteen bijkomende kosten moeten worden gemaakt. De werken die je nu beslist te doen, moeten dus correct zijn. Correct gedimensioneerd, correct gekozen om die 150 te halen.
En dat moet men ook weten, want dat is ook de informatieplicht die bestaat, die wij hebben, om meteen te kunnen zeggen, kijk, u doet zware werkzaamheden, u zit daar goed. Tot op heden werd er zwaar gerenoveerd, veel werkzaamheden, maar dan moest er een certificator toch komen nadien om eens te kijken wat er werd gehaald aan niveau van energieperformantie. En dus eigenlijk deden de eigenaars dan blindelings werkzaamheden, zonder nog te weten wat het niveau zou zijn dat werd gehaald. En dan de financiering, toch ook nog even, om toch wat meer een antwoord te geven op dat luik van de vraag. Er zijn premies, leningen voor innovatie, alles kan je terugvinden op onze website. De link trouwens wordt ook in de chat gezet, zo meteen, rond de financiële hulp die beschikbaar is. En uiteindelijk ook nog zeggen dat we mogelijkheden hebben om af te wijken van de regels in heel uitzonderlijke gevallen. Dat zijn functionele afwijkingen. Afwijkingen omwille van redenen van kostprijs of afwijkingen omwille van technische redenen. De laatste afwijking is omwille van erfgoed. Maar dat wordt natuurlijk beheerd met de gemeenten. Ik hoop dat ik zo heb geantwoord op uw vraag. Grotendeels wel, dank u wel. En dan een volgende vraag. Die sluit aan bij de vorige. Dus we gaan naar in de richting van een redelijke doelstelling. Dus het gaat om een index C wat betreft energieperformantie. Maar als ik nu een bouwheer heb die verder wenst te gaan en die al wil anticiperen, zeg maar, op een regelgeving in de toekomst. Dus waarom niet? Waarom dan geen investeringen doen? En als hij dus nog verder wil gaan, als hij heel ambitieuze doelstellingen wil gaan naleven voor wat energieperformantie betreft, zijn er dan bijkomende premies beschikbaar? En als ik dus beslist te investeren, is het dan niet zo dat ik binnen enkele jaren mijn investering teniet zou zien gaan? Dus bijkomende middelen, daar vraag ik hier naar om veel verder te gaan dan het huidige kader. Wel, het antwoord is ja en nee. De premies zijn dezelfde voor iedereen. Omdat we toch met een beperkt budget werken en we willen echt wel iedereen toeleiden naar een correcte performantie. Niet enkelen die een exceptionele performantie zouden halen. En de rest zou dan echt in energetische zeven gaan wonen. Dus de bedoeling is hier dat we premies geven aan iedereen. En dat dat niet in functie is van de uiteindelijke index. Maar de premies, ja, daar hangen natuurlijk een hele reeks voorwaarden aan vast. Echter. U vraagt met u naar de werkzaamheden en of die niet verouderd zullen zijn snel. Als een aanvrager 150 haalt in 2023, dan gaat men hem in de volgende 10, 15 jaar niet vragen opnieuw werkzaamheden uit te voeren. Dat is een zekerheid. Hij heeft dan een voldoende niveau gehaald. Binnen 30 jaar echter gaan we dan opnieuw werkzaamheden vragen, omdat tegen dan de wetgeving zal veranderd zijn. Omdat tegen dan ook de ambities anders zullen zijn. Dat is mogelijk. Maar werkzaamheden eigenlijk om de 30 jaar, dat is eigenlijk iets normaals. En men mag ook niet vergeten dat we hier aan 50% van de te renoveren muren zitten. Wat betekent dat er nog 50% is om te renoveren. En de technische installaties hebben ook een bepaalde levensduur. Dus men kan zich indenken, ja, binnen 30 jaar wordt er opnieuw vernieuwd. Dus nee, de werkzaamheden zullen niet meteen verouderd zijn. En het is echt wel daarom dat we dat nu hebben gedaan. Daarom gaan we sneller aan de slag met deze nieuwe eis 2023, precies om ervoor te zorgen dat de werkzaamheden niet meteen verouderd of voorbijgestreefd zouden zijn. Dank u wel voor het antwoord. En dan een laatste vraag. In alles we hebben overlopen, hebben we het niet meer over de luchtdichtheid? Hoe staat het daarmee? De luchtdichtheid, wel, wij wilden eigenlijk daar een kwaliteitskader introduceren om de controle van de maatregelen enzovoort te
mogelijk te maken. Die ambitie hebben we nog steeds. Staat ook aangegeven in onze ontwerptekst. Hebben we niet gezegd in het begin van het webinar, maar we zitten nu aan de derde lezing van het arrest. Het is nog niet officieel gepubliceerd, dus we kunnen daar nog geen officiële teksten van meegeven. Dus luchtdichtheid zal niet van kracht worden in 2023. Dat wordt met 1 of 2 jaar uitgesteld, omdat dat een wijziging van de moedertekst vergt. Het reglement waar al onze wijzigingen worden samengebracht. COBRA's tekst is dus nog niet, of het traject is nog niet een einde. Het is dus een legislatief proces dat vrij lang duurt en dat zal eerder gebeuren, dus in 2024 of 2025. We zullen daar dus later nog op terugkomen. Dank u wel. Ik heb verder geen verdere vragen. Dank u wel voor de antwoorden. Dank aan al onze sprekers en bedankt ook om de timing zo goed te hebben gerespecteerd. Het is nu 11:35, zodat we nog 20 minuten hebben om op de vragen te antwoorden. We zien toch dat het een thema is wat vele vragen met zich meebrengt. Misschien nog iets rond het kwaliteitskader luchtdichtheid. Dat bestaat al in Vlaanderen. Het is dus niet iets wat specifiek is voor Brussel. Ik zie een vraag waar Manuel al op heeft geantwoord, maar dat is misschien ook van belang voor alle deelnemers, namelijk de bouwvergunning. Het antwoord is dus inderdaad de datum van indiening van de aanvraag. Op die datum wordt het vastgesteld. En dit vanaf dus 1 januari 2023. En dan nog even een opheldering voor wat de erkenning van de aannemers betreft. Erkenning van de aannemers is verplicht in het kader van openbare aanbestedingen. Is dat niet in het kader van privéopdrachten? Dus niet erkende aannemers kunnen zich inschrijven op privéaanbestedingen. Ik heb u inderdaad de chat de link gezet naar FOT-economie. Daar vind je de lijst terug van bedrijven die erkend zijn in het kader van de openbare aanbestedingen. Dit is al een antwoord op enkele vragen in de Q&A. Een vraag werd gesteld om te weten of deze lijst actueel is. Een erkenning is geldig gedurende 5 jaar. Dus soms is het wel mogelijk dat een bedrijf nog vermeld staat in de lijst, terwijl het bedrijf misschien niet meer bestaat. Dus ik herhaal, de erkenning is niet verplicht voor privéopdrachten. Wel verplicht in het kader van de openbare aanbestedingen. De vragen dan? Ik ga er een vraag uitlichten. Twee neem ik erbij. Eerste vraag van een onbekende, dan Georges Leclerc. Wat is de toekomst van de condensatieketels? De enige oplossing voor de EPB-encodage op de dag van vandaag. De gasketels zullen verboden worden. Warmtepompen zullen die moeten vervangen. Wat staat daarmee te gebeuren? Wie zal antwoorden op deze vragen? Het zijn ook wat politieke vragen, zeg maar. Dus voor de condensatieketels. Gasketels in het algemeen mag je niet vergeten dat we onderworpen zijn aan de Europese richtlijn, waar wordt opgelegd dat we in 2050 nul emissie zijn, decarbonized. Dus ik zou zeggen, ja, op de lange termijn is het zo dat de gasketels inderdaad zullen verdwijnen. Nadien heb je de recente actualiteit ook, hè, die ons sneller in die richting duwt. Zeker in Brussel. Ik denk, goed dat de beslissingen nog niet helemaal gevallen zijn, maar het zijn wel verklaringen die werden gedaan in de pers. Namelijk dat men op korte termijn van de gas af wil. Zeker voor nieuwbouw en ook eventueel voor zware renovatie. Dus de toekomst van condensatieketels. Ja, die is vrij beperkt, zeg maar. Als we nu een nieuwbouwproject bekijken, ja, dan is dat zeker een vraag die moet worden gesteld. Namelijk,
dat men andere mogelijkheden moet meenemen dan gas. Nu, de politieke beslissingen zijn nog niet helemaal genomen, want je hebt ook soms hernieuwbaar gas. Er zijn nog enkele deuren die openstaan op een kier. En het zal zeker sterk afhangen van van de politiek. Dank voor deze verduidelijking. Volgende vraag van Severin. Waarom is deze maatregel niet van toepassing op de privé-tertiaire sector? Dat is weer een vraag voor mij. Waarom dus niet van toepassing op de tertiaire privé? Waarom nog niet, is eigenlijk de vraag. We hebben hier eisen besproken die niet heel ambitieus zijn in de niet-residentiële sector, omdat we er zeker van willen zijn dat deze eisen toch worden gehaald. En voor de openbare overheden willen we die nog wat verstrengen. We wachten de resultaten af van een studie, die komen er begin volgend jaar, kostoptimum studie, waar we dus het optimum te zien krijgen wat betreft kosten en energie voor de niet-residentiële sector, zodat we onze doelstellingen zullen kunnen verfijnen om te komen tot iets coherents voor de zware renovatie voor de tertiaire sector. Het grote publiek inderdaad, of de openbare zakensector zullen ook worden herzien op dat ogenblik. Valérie Fortune stelt ook een andere vraag. Het lijkt me erop dat u gezegd heeft dat de toevoeging afschaffing van een deur of een raam, dat leidt tot een eis tot ventilatie. Vademecum EPB echter spreekt enkel van ramen. Kan u bevestigen dat de vervanging van een deur ook leidt tot het respect voor die eis? Inderdaad, het is enkel voor de ramen. En nota toch, een aandachtspunt daarbij. Het vademecum is een hulp om de regelgeving beter te interpreteren. Soms, als u twijfels heeft, kijkt u toch ook eens naar de teksten van de regelgeving zelf. Maar inderdaad, hier, het was een foutje van mezelf. Het was enkel voor ramen, niet voor deuren. Dank. En dan nog een vraag van Nicola. Ik werk bij HomeGrade. Ik verduidelijk dat erkende aannemers vinden in Brussel dat dat momenteel erg moeilijk is voor kleine, middelgrote projecten voor de residentiële sector. Wel, zoals gezegd, inderdaad, is het zo dat erkende aannemers, dat die enkel verplicht zijn in het kader van openbare aanbesteding. De beschikbaarheid van aannemers in Brussel inderdaad is momenteel heel ingewikkeld, heel moeilijk, maar gelukkig is het zo dat HomeGrade daar oplossingen uitwerkt, een lijst van aannemers onder andere. Ik bedank HomeGrade trouwens voor de samenwerking met de Confederatie Bouw Brussels Hoofdstedelijk Gewest. En dan Arte Architect stelt een vraag. Dus er een doelstelling 2050. 100 kilowattuur per vierkante meter. In de renovatie is dat moeilijk. Heeft u daar statistieken waar je deze doelstelling mee kan verdedigen? Dus de vraag hier is, denk ik, waarom de doelstelling hanteren op 150 in zware renovatie, terwijl de regionale doelstelling van Renolution 100 is. Er zijn al verschillende elementen van antwoorden gegeven, maar misschien kan u dat nog even samenvatten. Ja, ik zal het even samenvatten. Dus, we hebben het wel degelijk om doelstelling op 2050. Binnen 30 jaar bijna dus, hè? Bij 28 jaar. Dat is wat ik net zei, hè? Dan ben je in orde voor een 10, 15-tal jaar met 150. Maar je zit daar met evoluerende technieken tegen 2050. De 50% van de wanden die u niet heeft gerenoveerd. Dus de niet gerenoveerde wanden kunnen misschien dan het voorwerp uitmaken van een nieuwe renovatie. En dus moet men zich indenken dat ja, 2050 dat nog ver af is. Er zullen waarschijnlijk nog andere maatregelen noodzakelijk zijn om inderdaad te komen tot die 100. Bij nieuwbouw zitten we toch op 45. En gelijkgesteld, daar zitten we op 54. Dus dat zijn toch wel andere cijfers. Dat zijn twee types werkzaamheden.
waar je die kloof van 50 al mee compenseert. De rest van de kloof wordt gecompenseerd door inderdaad bijkomende werkzaamheden of vervanging van technische installaties. Ik ben niet van de mening dat technologie alles magischerwijs zal veranderen, maar technologie zal toch zeker wat evolueren nog. En daarmee kunnen we die kloof ook dichten. Dank. Een vraag waar al verschillende keren op werd geantwoord schriftelijk. We zullen dat ook even mondeling doen. Kan u eraan herinneren wat de definitie is van technische uitrusting bij zware renovatie? Een lift bijvoorbeeld die niet wordt veranderd, dat betekent dat alle techniek niet is veranderd, dus geen zware renovatie. Inderdaad, dus verschillende vragen rond de definitie van die technische installaties. We zullen daar even op antwoorden, zodat we ook bij de opname weten waaraan men zich moet houden. Het zijn de technische installaties die de energieperformantie van een gebouw beïnvloeden. In wat er in de berekening wordt meegenomen voor residentiële sector, verwarming, eventueel afkoeling, sanitair warm water en ventilatie. En voor de niet-residentiële sector, opnieuw dezelfde elementen, ventilatie ook, met toevoeging van verlichting. Dus voor het geval van de liften, dat wordt niet meegenomen in de berekening van de energieperformantie van het gebouw. En dus ook niet meegenomen in de technische installaties die moeten worden vervangen. Dank, Manuel. Dan is er nog een vraag waar nog niet op werd geantwoord. Nog altijd van Nicolas van der Nood van HomeGrade. Pas op, voor het geval van de mede-eigendommen, moeilijke beslissingen ten gevolge van de aankondiging van de maatregelen zijn er veel projecten die uitgesteld worden, omdat men wacht op een stabieler wettelijk kader. Misschien wil u daar nog op antwoorden. Ik wil daar al wat op zeggen. Namelijk, ik kom net uit een vergadering met Renolution in het kader van de begeleiding van de vraag. En daar werkt men op het aanmoedigen van de mede-eigendommen om over te gaan tot werkzaamheden. Veel partners werken daaraan. Het is een partnerschap, publiek-privé, om zoveel mogelijk obstakels op te heffen voor dit precieze publiek. Ik weet niet of onze sprekers daar nog wat aan willen toevoegen. Nee, dat is een goede samenvatting. Dat is wat er inderdaad aan het gebeuren is om daar te helpen bij renovatie van mede-eigendom. Wat ik nog kan toevoegen is dat er weinig gevallen van zware renovatie zullen zijn in mede-eigendommen. De meeste wanden zijn gemeenschappelijk, de technische installaties ook. De obstakels, die zie je minder in zware renovatie dan in lichte renovatie. Het is daarom ook onder andere een van de redenen waarom de eis enkel geldt voor zware renovatie. Om dan inderdaad die problemen te vermijden in het geval van de mede-eigendom. Nog twee vragen in Q&A. Enkel deze vragen worden dus beantwoord. Georges Leclerc, die herinnert aan een vraag die gelinkt was aan de warmtepompen en de coëfficiënt van 2,5, die vandaag inderdaad dat soort type installaties penaliseert. Inderdaad, ik ben daar vergeten op te antwoorden. Bedankt voor de kleine herinnering, meneer Leclerc. Nog een keer. Het antwoord zal u misschien niet leuk vinden, maar het is een coëfficiënt met heel veel polemiek, ook tussen de drie gewesten. Het werd aangekondigd als zijnde iets wat zou evolueren. In welke richting kan ik nog niet zeggen. Zal evolueren, inderdaad, want de Belgische energiemix is geëvolueerd omdat de Europese richtlijn ons dat oplegt om dat te doen evolueren. We moeten in ieder geval dat rechtvaardigen als dat niet naar 2,1 gaat. Dus het zal evolueren. Maar gaat dat in de drie gewesten meteen zijn? Dat denk ik niet. En dat gaat ook het voorwerp uitmaken van heel wat politieke debatten, omdat dat ook heel veel invloed heeft op de technische installaties en hun verbruik. Dank u wel. Daar zullen we zeker waakzaam in blijven. Een vraag van Geoffroy.
in en er, weten we niet wat het betekent, maar wat is het niveau van certificaat voor de nieuwe opgelegde drempels? In NR is niet residentieel. Daar heb ik niet meteen een antwoord. Ik moet dat even nakijken. Geen probleem, dat element kunnen we later nog toesturen. In antwoord op de vraag. Dan is er nog steeds een vraag die waarop schriftelijk werd geantwoord. Criterium op basis van de levenscyclus, de grijze energie, wordt dat nog ontwikkeld in de toekomst? Sophie heeft daarop geantwoord, maar ook mondeling even op antwoorden. Het antwoord van Anne-Sophie zie ik niet. Zij zegt, momenteel is het zo dat de EPB-richtlijn geen eisen stelt wat betreft de levenscyclus en de grijze energie. Maar echter, in de toekomst is het zo dat deze doelstellingen wel verplicht zullen worden. Er is werk bezig om deze criteria mee te nemen in EPB, eerst en vooral ter informatie en vervolgens ook met verplicht karakter in functie van de toekomstige Europese eisen. U bevestigt dus dat er daar werk gaande is. Wel inderdaad, ik zou het niet beter kunnen zeggen dan Anne-Sophie. Zo, dan heeft iedereen dat gehoord. En een laatste vraag nog van Laurent. Waarom geen betere regelingen opleggen? Zo kan je 20% besparen op het eindverbruik. Wel, we leggen daar ook een goede afstemming op, want de afregeling, daarmee wordt rekening gehouden in de berekening van de energieperformantie van het gebouw. Natuurlijk is het steeds een geheel. We leggen hier niet op om bijvoorbeeld letterlijk een renovatie te doen van de gebouwschil. We zeggen als u uw gebouw renoveert, doe dat op een coherente manier om een bepaalde globale doelstelling te halen. Die doelstelling voor verbruik gelinkt aan verwarming bijvoorbeeld, daar moet je rekening houden met de performantie gelinkt aan energieproductie, maar ook aan de uitstoot. Dit alles omdat we verlies willen bestrijden via gerenoveerde wanden. Dus het is een geheel en we gaan geen één element meer laten doorwegen dan een ander. Het moet globaal worden beschouwd. En de bedoeling is hier dat we dus een gids aanreiken om te komen tot doelstellingen die op een duurzame manier ertoe leiden om duurzamer gebouwen te hebben. Een andere vraag nog, waar al werd op geantwoord. Een vraag van Adam. 100 kilowattuur per vierkante meter per jaar, is dat vast of variabel volgens de geometrie? Wanneer wordt de software aangepast? En wanneer wordt het opengetrokken naar niet-residentieel? Vooral wat de aanpassing van de software betreft, dat zal gebeuren voor 1 januari 2023, om daar inderdaad geen problemen in te hebben. Dat is dus inderdaad lopende. Er zijn nieuwe publicaties nog gebeurd in de software. Het zit er misschien al in ondertussen, maar daar zijn we zeker mee bezig. Ten laatste deze zomer zal het erin zitten in die software. Mochten mensen al een project hebben in die zin, en dat ze dat nog niet in hun eigen versie van de software hebben, dan kunnen ze altijd hun geval project encoderen alsof het gelijkgesteld is aan nieuwbouw of nieuwbouw. De berekening blijft dezelfde. Nog twee vragen, een heel interactief webinar. Ik bedenk ook graag alle deelnemers. Severin, die komt terug op die liften. Technische installatie. Zij zegt dat in Cobra's blijkbaar de vaste systemen voor transport van personen en lasten, dat dat wel degelijk wordt meegenomen. Dus zij vestigt daar toch de aandacht op. Ik ben er niet zeker van dat u daar een antwoord op heeft, maar goed, bedankt Severin. Daarvoor, wij hebben dat ook nagekeken.
De liften inderdaad worden meegerekend, sorry voor de fout. En dat is een punt dat nog waarschijnlijk zal evolueren. Hè? Want zoals ik zei, is die consumptie, wordt die nu niet meegerekend van die liften in dus de energieperformantie van het gebouw. Iets waarmee geen rekening wordt gehouden, ja, is dat dan a priori iets wat, ja, om coherent te blijven, zal dat waarschijnlijk wel evolueren. Bedankt, Severin, om onze aandacht daarop te hebben gevestigd. En laatste vraag van Cedric. Wat met de rol van de certificator voor individuele woningen? En de Reno-strategie van de webinar van 17 december, coördinatiemissie van informatie op het vlak van de mede-eigendom, één unieke certificator via EPB Desk mede-eigendom. Dit is helemaal niet wat dit onderwerp van vandaag betreft natuurlijk. De rol ligt nog niet vast, denk ik. Zoals ik zei, is de Renolution-strategie hier geen onderwerp van dit webinar. Het is iets wat nog in ontwikkeling zit met de verschillende betrokken partijen, de privésector, de openbare sector. Ik denk trouwens dat andere sprekers beter op de hoogte zullen zijn dan ik van bepaalde evoluties. De rol van de certificator, daar kan ik dus nu geen antwoord op geven. Dat zal ook geen invloed hebben op wat wij hier vandaag hebben besproken. Dus inderdaad nog een paar elementen aanreiken. Ah, ik zie dat u zegt, ja, ik zal de vraag elders stellen. Wel, ik denk dat er nog niet echt een antwoord is, omdat het nog in volle discussie is. Klopt. Het is ondertussen 12:56. Ik zie geen vragen meer in de Q&A. Ik wilde u graag nog bedanken. De verschillende sprekers bedanken. Ik herinner eraan. Meer dan 2000 mensen hebben zich ingeschreven. Een groot succes. Webinar werd opgenomen, dus zal ook ter beschikking worden gesteld op de website. Het zal ondertiteld worden en er zal ook een vertaling nadien beschikbaar zijn in het Nederland. Bedankt aan de sprekers. Bedankt ook voor de vragen. We bedanken ook de mensen in de back-office voor de antwoorden op de vragen. De mensen die de vergadering hebben georganiseerd. Ik wens u nog graag een fijne namiddag toe. Dank u wel. Merci à toutes et à tous.